Nou, ik kwam vanmorgen buiten en toen zie ik correct dat die fjouwer van die grote vogels de boppen in de beam zitten gingen. Ik dacht al, dit is wel iets apart. Want dat zoek je alle dagen net. En dan hebben we hier in de buurt in Oosterbieren Jopie Joekema. En Jopie, dat is een echte vogelman. Ik ga hier even bellen. Joekema is er al gauw uit. Het zou gaan om een veerle gier. Een vogel die het ooit net thuis zit in Nederland. Hij is breedvogel dus in Zuid-Europa. En het is hoofdzakelijk een vogel die breedt in bergachtige gebieden. Dus dan denk je aan de Alpen en de Pyreneeën. Uw eerste reactie weer, ja, binnen het ontsnapte exemplaren van uit een park of een dierentuin. Maar daar kregen wij ik dus twijfels van, omreden dat het fjouwer tegelijk binnen. En daarnaast dan hing je misschien verwachten dat hij een ring hier, dus als kenmerk van een bepaald dierentuin, maar dat hier er helemaal niet. Van de andere kant hebben we daar twijfels over, omreden dat die beesten zijn nu het binnen. We kunnen ze heel tegen benaderen op 100 meter. Maar die vierde hier nog ergens? Nou, ik heb wasjongen, hij wat verder uit de lommering zitten gegaan. Maar dat kunnen we hier wel niet zien. Ja, dat kan ik wel wijzen, dat zijn we voor binnen doen. Dat weet je niet.